Het is stil in de tuin van Waling Dijkstra van Jelsum. Nou al, maar op momenten dat er vlaai wordt, is dat wel oors. Dijkstra wil daarom wel eens weten hoeveel levende vleertuigen echt maatje. Benamen omdat in kwaad het nieuwe taarstel van de Luchtmacht, de F-35, langskomt. Meten is weten en ik heb Antea, voorheen Oranje Woud, heb ik ingehuurd om te kijken wat de huidige gegevens zijn van de F-16 die hier over mijn boerderij heen komen. Waarom moet je dat weten? Er komt een nieuw vliegtuig en als dingen veranderen dan wil ik graag weten wat het verschil is. En op dit moment kan niemand mij vertellen wat het huidige geluid is. En het nieuwe geluid weet ook nog niemand precies. Maar dat kunnen we straks naast elkaar gaan leggen. De microfoons had deze maat in de tuin staan. Al het omjouwingslood is opname. Nou, wat we hier proberen te meten is echt op de plek waar de mensen wonen, waar de kinderen fietsen, waar de auto's rijden. Om daar onder zeer realistische omstandigheden gewoon het dagelijks vliegverkeer te meten. En dat is toch anders dan testvluchten in een woestijn in Amerika. Alles wat de omgeving hier de omgeving maakt, heb je ook in beeld, wou ik zeggen. Maar in geluid. Het is Dijkstra net te dwaan op de vleerbasis. Daar had hij niet op tien. Nee, kijk, mensen die gaan er ook al meteen conclusies aan trekken. Maar nogmaals, als er iets verandert, dan moet je weten hoe gaat het veranderen. En ik ben bij bijeenkomsten geweest voor JSF. En er werden allemaal hele wollige verhalen verteld en dingen beloofd. Maar uiteindelijke feiten kwamen er niet boven. Dus er zit geen rancune richting de vliegbasis. De uitkomsten kennen onderzoekersbroeken om een vergelijk te maken tussen het leven van de F-16 en de F-35. Algemeen wordt aangenaam dat het nieuwe taarstel volle meer leven maakt. Het vastleggen van een bron, van een geluidsbron als het om de F-16 gaat, dat bestaat dus zo nog niet. En daar kunnen we dus zeker, die data kunnen we zeker gebruiken ook om dus die koppeling te maken met de volgende stap. En dat is dus die brug te leggen naar die geluidsprint voor de JSF. De feestjes uit de uitkomsten nieuwsgierig te vinden, maar wil verder net een reactie aan.